uw job met uw gezinsleven? Ja, dat is een, doordat dat dus met een permanentie is, geen probleem. Het is één keer of twee keer per week dat we dus beschikbaar moeten zijn binnen de brandweer. Dat is wel over de dienst donderdag spreken, maar om het te spreken over de brandweer zelf is dat een week per week. Dat is dan van de vrijdagavond 8 uur tot de week erop de vrijdagavond 20 uur. Ja, en heeft dat dan eigenlijk gevolgen voor uw privéleven? Nee, niet echt. Bent u tevreden over uw bijberoep? Ja. Ja? Waarom zou ik niet tevreden zijn? Ja, niet te veel negatieve punten. Negatieve punten kunnen ongebeuren. Als je bij een ongeval zit en is iemand die overleden is, een mens hebben, of iemand die in het kanaal is en is verdronken, dat is helemaal negatief. Ja. En wat vindt u eigenlijk zo het moeilijkste aan uw job? Het moeilijkste? Dat er regelmatig veel bijscholingen zijn om dus de taak van brandweerman op de date te houden. En is dat dan met proeven of zo? Dat is met evaluatie. Oh. Evaluatie. Ja. En de brandweerman op zich, wat houdt dat eigenlijk in? Dus brandweerman op zich houdt in dus dat er binnen de brandweer, en nu zeker en vast binnen de brandweer is er hem, dus verschillende functies bestaan. Gewoon brandweerman. Dan hebben we de functie van corporaal, sergeant, adjutant, onderluitenant, luitenant. Ja, dus bij iedere bevordering moet je dus een cursus volgen. Dus die ook zwaar is, die dus eventueel kan lasten het zijn leven, dat kan eventueel. Dan zeker als die bieskoling die moet gebeuren. En dat gaat vermezen, dus na lang dus met de zonewerking die binnenkort gaat van start gaan. Dus de zonewerking tussen Isaim Roeslaar, Inge Muister, Oorleden en Tielet. Dat is wat hier rond. En qua opleiding voor een gewone brandweerman? Dat is voor opleiding brandweerman is nu dus met de zone is dat nu vermeerst tot 180 uren. Met daarbij een jaar stage. En na dus het slaan van brandweerman en het slaan van de stage moet je dan nog bevorderd zijn door het gemeentebestuur. Ja, en is dat dan ook met die materialen besturen of gewoon PO? Nee, dat is juist de opleiding. Dus de opleiding dat is dat les, bijvoorbeeld hoe je moet blussen, om een dag te geven. 3D-techniek, dat is dus een vorm van blussen voor binnenbrandbestrijdingen. Dat allemaal. Ook van ongeval, hoe je moet werken bij ongeval met geklemde persoon, de verschillende materialen die je moet gebruiken. En als je dan daadwerkelijk brandweerman bent, is er dan een beurtrolsysteem hier in Isaim of in elke regio? Ja, dus wat ik juist vernoemd heb, dus een beurtrol dus per week. Dus van de vrijdagavond tot de vrijdagavond. Ja. Terwijl ook eventueel tijdens de verloopperiode of tijdens andere activiteiten dan de veel mensen messen van de brandweer zagen, dat je moet een permanentie overnemen. En ja, die shift, bestaat het uit dezelfde collega's? Dus per ploeg zijn er 16 mensen. Dus altijd, dus in Isaim zijn er 4 ploegen, dus 16 personen. Dus om de week die dat wisselt. En hoeveel dagen bent u precies van wacht? Nog tamelijk veel, omdat nog veel mensen overnemen doordat ik weg kan van mijn werk. Doe ik veel ploegen over. Moet dat wel zeggen, 20, 25 dagen in de maand. Veel. Dankjewel. En in welke steden moet de brandweer van Isaim? De brandweer in Isaim dus, is juist voor brand. Isaim. Dus enkel? Enkel Isaim. Dus Isaim 1 en Kachtem. Chris, bedankt voor uw date en voor het interview. Graag gedaan. Dank je. Dat is zeker niet nodig. Dat is in ieder geval. Ja. Dat is zeker niet nodig om te lopen.